kunnen paarden tandpijn hebben? Paarden gaan in het wild toch ook niet naar de tandarts? En blijven paardentanden levenslang groeien? Feit of fictie? 2 toonaangevende dierenartsen met een grondige expertise in tandheelkunde bij paarden ontrafelen diep gewortelde mythes en onthullen de waarheid achter elke knarsende vraag. Aan de tand gevoeld. Paardeneigenaars denken vaak dat paarden geen gaatjes kunnen krijgen. Paarden kunnen wel degelijk gaatjes krijgen. Belangrijk is wel om te beseffen dat de meeste paarden geen gaatjes krijgen zoals dat wij die als mens krijgen. Bij mensen denk je dan vaak aan een overmatig gebruik van suiker en bijvoorbeeld het slecht poetsen van je tanden. En dat zijn zeker bij mensen grote redenen om gaatjes te ontwikkelen. Nu, paarden die poetsen hun tanden niet, zou je denken. En toch is dat niet helemaal waar. Want een paard die kauwt gedurende 16 uur per dag gemiddeld en die kauwt een heel vezelrijk rantsoen. Dus een paard die een gezond gebied heeft en die 16 uur per dag met forse bewegingen aan het kauwen is, die poetst eigenlijk continu zijn tanden door de passage van al die vezels. En wij zien, zeg maar, in een gezond paardengebied nauwelijks tandplak, nauwelijks tandsteen, dingen die we bij mensen wel zien en die aanleiding geven tot gaatjes. Dus dat soort gaatjes zien we in veel mindere mate. We komen ze tegen bij bepaalde voederrantsoenen, bij bepaalde gebiedsaandoeningen, maar niet zo heel frequent in vergelijking met mensen. Daarentegen zijn de tanden bij paarden anders gebouwd en er zijn een aantal structuren in met name onze bovenkiezen bij de paarden die niet altijd even goed gevuld zijn. Die zijn niet altijd volledig dicht, zeg maar. En dan hebben we vaak dat er in die tanden ruimtes zijn waar voedsel zich kan gaan ophopen. Dat voedsel gaat dan in combinatie met bacteriën gaat verzuren en dan krijgen we eigenlijk hetzelfde proces als wat we zouden zien bij mensen die een gaatje ontwikkelen. En je krijgt dus eigenlijk aantasting van tandweefsel en dat neemt soms behoorlijke proporties aan. We zien hier bijvoorbeeld een bovenkies bij een paard en wat we momenteel doen is het geïmpacteerde, dus het samengeperste voedsel uit die hol te halen. Normaal gezien zou dat volledig dicht moeten zijn en je ziet dat hier, zeg maar, een halve berg fijn gekauwd hooi, wat daar al dagen, weken, misschien wel maanden samengeperst zit, verwijderd kan worden. Het hoeft natuurlijk niet heel veel uitleg dat die tand dermate verzwakt, dat die vaak in een later stadium gaat breken. En is dus de volgende vraag, ja, wat doen we dan met zo'n gaatjes die we bij een goed gebiedsonderzoek tegenkomen? In het beste geval worden gaatjes bij paarden preventief behandeld. Net zoals bij ons kunnen we gaatjes volledig proper maken, al het aangetaste weefsel wegnemen, de ganse holte zo proper mogelijk maken, spoelen, desinfecteren en dan met verschillende lagen van verschillende vullingsmaterialen terug opvullen, om zo terug een solide tand te krijgen. Dat zien we ondertussen op het scherm. Dat is een niet zo eenvoudige procedure. Zo'n holte bestaat vaak uit heel kleine groefjes en gaatjes. Dus dat neemt wel wat tijd in beslag. Maar is absoluut mogelijk en is preventief. Dus we slagen er op die manier in om die tand een langer leven te geven dan zonder onze behandeling. In de gevallen waar we te laat zijn, waar er geen jaarlijkse controle werd uitgevoerd, waar die gaatjes er niet werden uitgehaald, zitten we vaak met een dermate aangetaste tand dat die in veel gevallen getrokken zal moeten worden. Soms ontbreekt er gewoon een stuk. In veel gevallen is de tand helemaal opengebarsten, opengebroken. En hebben we eigenlijk twee afzonderlijke stukken van een tand die moeten verwijderd worden. Ook dit compliceert de procedure behoorlijk. Het is vaak veel eenvoudiger om een intacte tand te trekken dan een tand die in verschillende stukken gebroken is. Een jaarlijkse gebiedscontrole die is essentieel en die behelst echt een onderzoek van de volledige mond. Dus niet alleen de slijmvliezen en de controle op bietletsels, niet alleen het kijken naar scherpe puntjes, naar wat er geveild moet worden, maar ook naar tand per tand, hoe die tand is opgebouwd, of dat daar een gaatje zit of niet. Gaatjes komen voor en die kunnen wij behandelen.